De moeraswespenorchis is ook een algemene orchidee hier en is ook een bedrieger. Niet alleen doet hij alsof hij nectar heeft, maar hij heeft nog een tweede trucje. En dat is doen alsof hij heel erg is aangetast door bladluizen. Het Nederlandse landschap is een lappendeken van verschillende biotopen. Of je nou denkt aan het Heuvelland in Zuid-Limburg, de bossen of heidevelden op de Veluwe, het rivierengebied of zoals hier de prachtige Noordzeekust. En in al die verschillende landschappen is niet alleen een bloeiende wereld te ontdekken die een lust is voor het oog, maar ook een fascinerende wereld. En vandaag is dat de wereld van list en bedrog. Hier in deze nieuwe wereld, tussen de chemische industrie, je kan de chemicaliën bijna proeven, leeft een plant die heel bijzonder is, die heel veel mensen tot raar gedrag aanzet. Elkaar vermoorden, shoguns die ervoor vochten, planten waar mensen duizenden en duizenden euro's voor uitgeven. En dat groeit hier gewoon tussen de rommel. Ik ben in het paradijs van de wilde orchidee. Een plantenfamilie waarvan je in Nederland meer dan 40 soorten kan vinden. En hier, op dit stukje van de Maasvlakte, staan al 5 verschillende soorten. Hier groeien dus een aantal van deze hele leuke orchideeën. Allereerst staan hier allemaal bijenorchissen, maar hier staat er eentje waar ik eerst wat over ga vertellen. Dit is de rietorchis. De rietorchis is een van de meest algemene orchideeën in ons land. Je komt hem zelfs midden in Amsterdam tegen. Maar er is iets aparts aan deze plant. Het is namelijk een bedrieger. Hij doet een klaver na, want die wordt bestoven door hommels. En dat wil deze orchidee ook. Maar hommels zijn slim en hommels kunnen leren. Daar heeft deze plant wat op gevonden en dat is variatie. Elke plant van de rietorchis ziet er net weer iets anders uit. De een is donker, de ander is licht, de een is gevlekt, de ander is ongevlekt. En op die manier is het heel moeilijk voor hommels om te onthouden welke bloem ze nou precies besodemietert. Want de hommel, die krijgt er helemaal niks voor terug. Een andere bedrieger die staat hier pal naast en dat is de bijenorchis. En de bijenorchis is veel bijzonderder in de manier hoe hij zijn bestuiver bedriegt. De bijenorchis doet namelijk een vrouwelijke bij na die wil paren. De mannelijke bijen die zijn altijd iets eerder wakker uit hun winterslaap dan de vrouwtjes. En als ze dus op zoek zijn naar een vrouwtje om te paren, zijn die vrouwtjes er vaak nog niet. En deze orchidee die speelt daar goed op in. En die probeert dus met het uiterlijk van de bij, maar ook met de feromonen van de vrouwelijke bij, het mannetje te lokken. Het mannetje probeert met de bloem te paren, dat lukt alleen niet. Maar voor de orchidee wel, want die deponeert namelijk 2 stuifmeelklompjes op de kop van de bij. En als de bij bij de volgende bloem hetzelfde foutje maakt, dan wordt de orchidee bestoven en de bij heeft niks. In Nederland komt de bestuiver van onze gewone bijenorchis echter niet voor. Daar heeft de bijenorchis wat op gevonden en dat is, die bestuift zichzelf. Die bijenorchis die zorgt dus voor zijn eigen nakomelingen. Dit geeft wel een apart effect, want als je jezelf bestuift, krijg je inteelt. En als je inteelt hebt, dan krijg je rare mutaties. En hier in Nederland, vooral hier in de Maasvlakte, vind je dus allerlei rare afwijkende bijenorchissen die er anders uitzien dan normaal. Hier staat zo'n mutatie. Dit is Ophrys apifera varieteit trolli. Dat is een lange Latijnse naam, maar dat trolli dat wijst op het feit dat de bloem er anders uitziet dan normaal. Wat is er nou anders aan? De normale bijenorchis heeft een ronde onderkant van de lip en deze heeft een hele puntige lip. Nou, wat er nou zou gebeuren als er bijvoorbeeld door de opwarming van de aarde bijvoorbeeld de bij naar het noorden komt, dan is ineens de bestuiver weer terug. En als nou de gewone bijenorchis wel interessant vindt om te bestuiven, maar die aparte variëteit trolli niet, dan staat die trolli ineens helemaal alleen. Hij wordt zeg maar genetisch geïsoleerd. Mocht er nou een andere bij zijn die wel op die trolli valt, dan kan het dus gebeuren dat de trolli zich uiteindelijk gaat ontwikkelen tot een nieuwe soort. En zo zie je dat hier dus tussen de industrie vindt gewoon nieuwe soortvorming plaats. En dan de orchidee als kamerplant. Het mogen dan wel planten zijn die in Nederland worden gekweekt en die allemaal uit een kas komen, maar ze zijn nog steeds hun streken niet verloren. De bekende Phalaenopsis, dat is een echte bedrieger, maar
Een van de mooiste vind ik zelf is het venusgroentje. Het venusgroentje heeft een heel bijzonder mechanisme om bestoven te worden in de natuur. Wat gebeurt er? Zoals je ziet, die bloem zit vol met stippels en allemaal krulletjes en ja, het ziet er eigenlijk niet zo gezond uit. Het lijkt op een plant die ontzettend heftig is aangetast door bladluizen. Zweefvliegen zoeken naar een plant die is aangetast door bladluizen om hun eitjes op te leggen, omdat hun larven bladluizen eten. Een zweefvliegenvrouwtje die landt eigenlijk op de bloem vanwege de geur, valt dan in het schoentje. En op het moment dat dat gebeurt kan ze niet meer opstijgen. Ze kan alleen maar de bloem uit als ze via de achterkant, via een paar haartjes, naar buiten klimt. En dan zit bovenin aan twee kanten een opening en daar kan ze zich naar buiten wurmen. Maar dat mag niet voor niets. Want ze loopt namelijk eerst langs het vrouwelijke orgaan van de bloem en daarna langs het mannelijke orgaan wat stuifmeel afgeeft. En als ze bij de eerste bloem de bloem uitkruipt, wordt ze bedekt met stuifmeel. En als ze bij de tweede bloem de fout nog een keer maakt, wordt dat stuifmeel eraf gehaald en is die bloem bestoven. De ontwikkeling van de orchideeën gaat alsmaar door. Hier bijvoorbeeld heb je een moderne Phalaenopsis. Als je die vergelijkt met een oude bloem, dan zie je dat er best wel wat aan de hand is. Dit is min of meer de Phalaenopsis zoals die dus in het wild voorkomt. En je ziet dat hij die zijlobben heeft en een geel hartje, dat heet een callus. En een bepaald soort bij die verwacht er iets uit te halen. Daar zit niks in, maar die bij die wordt bedrogen. En hier zie je dat de lip heel groot en plat is geworden, zodat je meer massa aan wit hebt. En dat vinden heel veel mensen mooi. Je ziet dat dat callus eigenlijk niet meer aanwezig is. Dat is een soort wit friemeltje geworden. En ook die zijlobben die staan helemaal open. Wat zou er nou gebeuren als deze plant wordt teruggeplant in de natuur? Is dat die bij allereerst helemaal niet wordt aangetrokken echt tot die bloem. En al zou die er een keer naartoe vliegen, dan wordt hij niet door die lobben echt naar de pollen toegebracht. Deze plant zou dus in de natuur hartstikke hard uitsterven. Maar ook in de natuur ontstaan dit soort foutjes. En zoals ik al vertelde, bij bijenorgels komen mutaties voor. Maar er is één bepaalde mutatie die ontzettend mooi is. Dat is een soort albino. Deze is heel erg zeldzaam. En ik denk dat wij een van de eerste mensen zijn die hem op film hebben vastgelegd. Orchideeën zijn echt fascinerend en mensen hebben er ook echt wat mee. Want nog niet zo lang geleden is er 170.000 euro gegeven voor één plant. En dat is zo raar, want dat zijn zulke bedriegers, zulke oplichters. Al die hommels en die zweefvliegen, die zijn allemaal bedrogen en alleen de orchidee is een winnaar. Maar toch, ze zijn niet alleen maar prachtig, ze kunnen ook nog best wel lekker zijn. Want vanille wordt gemaakt van de vrucht van een orchidee. Zie je die zwarte pitjes in het ijs zitten? Dat zijn de zaadjes van de vanilleorchidee. Als het tenminste echte vanille-ijs is. Want vraag het me af. Volgens mij ben ik bedrogen.